Johan de Haan is hikke en tuin in Beetstersweeg en Balzert. Zo'n 2 maanden is hij op Paleis het Loo verantwoordelijk voor de volslijne collectie daar, als haardconservator. Dat wil zeggen dat ik in wezen chef ben van 8 specialistische conservatoren. En die conservatoren die halen je hun eigen deelcollectie. Een drieënbaan op een uniek werkplak. Wat mij altijd interesseert had, dat is de verbinding tussen alle vormen van architectuur, interieur, meubelkunst, tuin, binnen en buiten. En er zijn maar weinig musea in Nederland en zelfs in Europa die dat hebben, die breedte hebben. Dat maakt het nog mooier dan alleen het plak. Een mooi plak, ja, maar het paleis gaat wel dicht. Oeren Jellier zet een renovatie uiteen die het 3 jaar door je zal. Nou, ik kan zeggen, ik wist het van tevoren. Dus het wie me bekend. Maar ik moet zeggen, dat is ik wel het nieuwsgierige van deze fase. Er gebeurt nou een hele protte. En nu hebben we de gelegenheid om alles wat in het depot zit, nou net alles, maar een groter gedeelte daarvan, om dat aan het publiek te laten. En omdat ik te broeken om het verhaal te vertellen van het huis, van de familie van Oranje-Nassau. En dat is prachtig natuurlijk dat dat kan, in een nieuwe setting. Meer over die nieuwe setting en zijn nieuwe functie vertelt Johan Snijntemoorn om 11 uur in het radioprogramma Bureau de Vries.